Dag de mannen. Ik kan hier weer en voilà, hier is weer een filmpje uit verveling. Want ik verveel me en ik verveel me altijd. Ik verveel me superveel en ik kan er niet meer lachen. Ik krijg stress. En als ik stress moet ik roken. En ik heb geen sigaretten. Dus ik verveel me. Dus ik maak zo'n stoere filmpjes dat ik op YouTube zet. En dan zeg ik op niks. Ook al hebben 60 mensen al naar mijn filmpje gekeken. Wat niet echt weinig is. Allee ja, 60 mensen. 60 mensen, wat is 60 mensen? Jij zijn niks waard! Wie kijkt nu naar zo'n stoem filmpje van mij? Allee ja, dan moet je echt stoem zijn voor een filmpje. Voor naar een filmpje te kijken van mij? Allee, ik bedoel. Ja, oké, nee, gelijk. Ik ben wel cool. Nee. Ik ben de man. Gelle zet de man. Gelle zet de man en de beesten. Gelle zet de beesten en de man. Maar ja, dat wil ik dus even zeggen, hè. Filmpje uit verveling, nummer 2. Wie weet of dat komt er nog. Misschien een stuk of 100. Verveel me veel. Dus, alleen mannen. Tot de volgende zou ik zeggen, hè.